Dit is het dreambeeld van de deelnemers. Maar voordat het Safir is, moeten ze eerst nog terug de selectie. Al met al binnen er zo'n selectiedagen in heel Nederland. Waaronder Joet in het zwembad Verstiens. Zo'n 80 potentiële lifeguards komen erop aan. Omdat ik zwemmen heel leuk vind. Ik zwem zelf ook, wedstrijdzwemmen. En ik kom al mijn hele leven lang op het strand op Vlieland. Dus om die twee te combineren lijkt me heel leuk. Dat is een ideale bijbaan, of nee? Eigenlijk wel, ja. Vooral in de zomer, mooi weer. Hopen we dan. Ik zag deze vacature en ik werk eigenlijk in het onderwijs, dus ik ben van de zomer 6 weken vrij. Toen dacht ik, nou, wat zal ik gaan doen? Ik dacht, nou, wie weet zit wel een leuke uitdaging om te proberen. Ja, niet vakantie vieren gewoon? Nee, ja, kan ook, maar dit vond ik ook wel weer een uitdaging. We zoeken jongens en dames met een beetje een serieuze instelling. Die zich ook hierop hebben voorbereid. Die een goede conditie hebben. Geduldig op het strand zeg maar, in de gaten kunnen houden. En een beetje een gastrolfunctie kunnen bekleden. Want uiteindelijk zijn wij toch de gastheren en vrouwen van het strand. De sollicitanten moeten 3 testen doorrennen. Een zwemtest, 400 meter zwemmen in 8 minuten. Een persoonlijk peteer. En ik moet dus een groepsopdracht doen om te zien hoe ze gearwerkje kennen. We moeten nog 4 banen. In een minuut. In een minuut? In een minuut. Dus ik zal maar even tempo zetten, want dat lukt het niet. Het wordt de eerste keer. Nou, niet even getraind? Niet getraind, nee. Maar het schijnt behoorlijk zwaar te zijn. Het zijn 16 banen geloof ik, 25 meter lang is die. Dus 16 banen, 400 meter. En er wordt behoorlijk doorzwemmen in 8 minuten. Uiteindelijk bleven er 100 mensen hoe die het oplaat worden ter stroomwacht. En van het zwemmer inzetten worden op de Fjouwe Frieske Watereilanden. Maar dan mag toch echt de zwemtest hellen? Je oefenen wie me makkelijk in 8 minuten lukt. Maar ja, ik weet niet wie ik misschien verkouden, maar ja, dat mag je dan ik net de schuld van jou. Dus dit wordt geen lifeguard? Nee, maar ik vind ook nog andere dingen op de wereld. En dat geldt ook voor deze wannabe lifeguard. Hem joggen we van het zwemmer net waarom op het stroom. De meeste net als stroom. 10 minuten.